In deze video wil ik jullie laten kennismaken met onze nieuwste aanwinst op het gebied van haarkleuringen. Namelijk Royal Kiss Soft Shades. Kleuren zitten ons in het bloed. Want zeg nou zelf, er is niet zo leuk als het opwaarderen van je vers geknipte coupe met een mooie haarkleuring. Waar we tot voor kort geen andere keuze hadden om te kleuren met ammoniahoudende haarkleuringen en dus ook altijd te maken hadden met een klein beetje uitgroei en soms ook minimaal haarbeschadiging, komen we nu met de ultieme oplossing, de Royal Kiss Soft Shades. In deze video laat ik jullie aan de hand van modellen zien hoe makkelijk dat het is om met de soft shades te kleuren. En het unieke eraan is dat de soft shades de natuurlijke haarkleur niet oplicht. Met de soft shades is het mogelijk een snelle kleurverandering door te voeren die volledig ammonia- en PPD-vrij is en daarmee echt zo mild is als een masker of een haarkuur. Soft shades bevat een nieuw ontwikkelde color deposit agent dat verrijkt is met fosfolipiden, waardoor de kleurpigmenten veel intenser worden opgenomen in het haar. Het extract amaranthuszaad verzorgt en herstelt het haar tijdens de kleuring, zodat het sterk en gezond blijft. Met soft shades zorg je zo in een handomdraai voor prachtig gekleurd, glanzend haar en een ongekende goede houdbaarheid. Voor soft shades hebben we 5 verschillende toepassingen ontwikkeld, waarmee je niet alleen snel, maar ook bijzonder veilig kunt voldoen aan alle mogelijke kleurwensen van je klant. In dit filmpje laat ik jullie een aantal van die toepassingen zien, maar ik benoem ze toch nog maar eventjes voor jullie op. First time coloring, het kleuren van natuurhaar. Een supersnelle en milde manier om klanten kennis te laten maken met een professionele kleuring. In slechts 5 tot 20 minuten creëer je de mooiste kleuringen met een ongekende houdbaarheid en glans zonder het haar te beschadigen of te belasten. Door het wassen zal de kleur geleidelijk uit het haar verdwijnen en er zal geen uitgroei te zien zijn. 2. Color refreshing, het opfrissen van je kleur. Hij frist de kleur op en zorgt voor een egaal resultaat. Echt ideaal voor klanten waarbij je de uitgroei vanwege de aanwezigheid van grijs wel moet kleuren met bijvoorbeeld Keratin Color of met de Safe Shades, maar waarbij je de haarkwaliteit van de lengtes en punten wilt sparen. Die kleur je dan veilig en snel met de Soft Shades. Je kan namelijk de Soft Shades tegen de Safe Shades of de Cream Color aanzetten. 3. Color Correction, dus een kleur corrigeren of tegentonen. Hiermee verbeter je snel de kleur of corrigeer je ongewenste nuances. Het mooie van de Soft Shades is dus ook wanneer je het haar gehighlight hebt en je moet het tonen, je moet het tegenkleuren, kan je dat prima zetten van aanzet tot punt en op het natuurhaar zonder het natuurhaar op te lichten. Want deze kleur is namelijk ammoniavrij. 4. Low lightening. Hiermee geef je overmatig gehighlight haar of lichte geverfd haar meer diepte en prachtige contrasten met donkere accenten en lowlights. 5. Gray blending. Je brengt het aan op het grijze haar om een camouflerend effect te bereiken voor de klanten die zich nog niet willen vastleggen aan een permanente kleur. De gebruiksaanwijzing is heel simpel. De mengverhouding is namelijk 1-op-1. Je kan gebruik maken van een flacon of je kan gebruik maken van een kwastje en een bakje. De kleur zelf is wat vloeibaar, dus het is prima te doen met een flacon, bijvoorbeeld aan de wastafel. Wanneer zou je nou een bakje en een kwastje kunnen gebruiken? Wanneer je de aanzet hebt ingezet met verf en je wilt de lengte punten, wil je opfrissen. Wanneer je hem klaarmaakt, doe het wel op een weegschaaltje en hou in gedachten, je hebt iets minder nodig dan van je haarverf, omdat het een vloeibare kleur is. 1 deel soft shades, de gewenste kleur, en 1 deel activator. Wanneer je product dan gaat mengen, adviseren we wel om het flesje in te knijpen, je vinger op het gaatje te schudden en dan loslaten. Wanneer ik dat niet zou doen, zou het kunnen gebeuren dat er een beetje kleur uit het teutje van mijn flesje komt.
In totaal hebben we 25 tinten. 5 tinten in de natuurserie, ontzettend mooi voor de grey blending. Dan hebben we 2 tinten in de espresso, een iets diepere warme tint. Op de 6 hoogte een hazelnoottint. Dan vervolgens een mooie goudtint op de 9 hoogte. 2 mooie beige tinten. In de koper serie hebben we er eentje op een kleurhoogte 9 en een koper goud in de kleurhoogte 6. 2 tabaktinten op een kleurhoogte 7 en een kleurhoogte 5. 2 roodtinten op een kleurhoogte 6 en op een kleurhoogte 5. En dan in de violet kastensrij hebben we een mooie kleur op een 10 hoogte. Ideaal om geblondeerd haar mee te tonen. Wil je een iets sterkere toner, kan je hem op de 9 pakken. Op de 7 hoogte hebben we een mooie diepe toonkleur. En voor de 5 hebben we een mooie kastenskleur. Dan hebben we nog de 10P. Een mooie pareltint, ook prima te gebruiken voor geblondeerd of gehighlight haar te tonen. Dan als laatste hebben we de 3 mixtinten. De rood, violet en orange. Daarmee kan je je kleuren nog versterken. Maar alle tinten kan je ook met elkaar mengen. Dus je kan oneindig veel kleuren kan je creëren. In deze video zagen jullie hoe makkelijk het is om te kleuren met de Royal Kiss Soft Shades. Willen jullie meer informatie? Kijk dan op www.kiss-haircare.nl of vraag ernaar bij je groothandel.